Ja, hij doet het. Goedemiddag. Ja, keuze leidt tegenwoordig, of kan tegenwoordig ook maar al te vaak tot keuzestress leiden. En daarover gaat dit gedicht. Organisch afspraakje. Je zit met de handen in het ongefotoshopte piekhaar. Hoe speel je dat nu weer klaar met je arme luizengarderobe, nu je jezelf niet in elkaar kunt zetten op datingnet? Je voelt je in het diepe geworpen, want elkaar in de ogen kijken, hoe doe je dat? Stel dat je oksels geuren en je bovenlip ruikt. De betere versie van jezelf is wat Big Tech tovert. Op de Wall Street van de liefde doen de algoritmes het werk en vinden de perfecte match, zodat al die stress van flirten en hofmakerij niet hoeft. Dat kost maar hoofdbrekens, gepaard met ongewenste lichaamssappen. Jij schuilt veilig in het scherm met oordopjes in en oogkleppen voor. Het zal de liefde wel zijn, een virtuele illusie die een leven lang mag duren. We zijn een omheind eiland dat goed in de markt ligt bij de zoekmachines van het hart. Beschut tegen drama, jaloezie en breukpijnen. Trouw met een idool of een stripfiguur. Kies voor een product dat het verlangen naar nabijheid dooft. Ja, en vaak heb je gewoon ook geen manier of geen keuze. En dan is het toch de kunst om binnen dat geen keuze hebben, toch op de een of andere manier iets te kunnen vinden om, nou ja, dat je jezelf tenminste voorhoudt dat je wel iets te kiezen hebt. Manieren van wachten. Je kunt opgeschrikt uit een mijmering of diep verzonken bovenkomen uit het konijnenhol om te bedenken dat je nog lang niet aan de beurt bent of dat je plaats al is vergeven. Iedereen in de rij heeft gelijke kansen om tezelfde uren aan te komen, zoals de wachten golven als de getijden vooruitkruipen en terugrollen, getrokken door een sterker lijden. Voor de vermoeiden is er een spijkerbed, voor de slapelozen een hangmat, voor de ongeduldigen het tikken van de klok, voor de slenteraars vitrine en vreedmijl, voor de radelozen de bar zonder sluitingstijd. Het moment komt waarop het zover is. Je rekt de nek en schudt de schilfers uit. Je strekt de vleugels van was naar de zon uit. De aanloop is het halve werk. Ik denk aan jou. En wordt terug de diepe wachtkamer ingezogen met de vermoeiden, de slapelozen, de ongeduldigen, de slenteraars, de radelozen met grondverlangen. Niet jij. Jij wilt op ramkoers door de wolken, zonder navigatie, recht naar zijn hart. Ja, en tenslotte, haarkleur is ook een keuze. Blondisme. Het is hip. Het is een trek bij de vent met de krokodillenbek en grijze plekken in de koep om het gemoed optimistisch op te krikken. Door vrouwen al in antieke tijden ontdekt om de leeftijd toe te dekken met duivenpoep, aluin, houtas, gebluste kalk, paardenurine, citroensap. Alles draait om haar. Niet alleen om kleur, maar ook om styling. Van manieren van kammen en met lak gelikt tot in de puntjes, tot een laat maar waaien nonchalance. Van wegwerpspoeling tot duurzame peroxide. Van make-over tot imago. De blonde viking straalt macht uit en heeft een magische aantrekkingskracht. Vroeger heette dat Arisch, hoewel de Führer enkel spreekwoordelijk blond was, maar wel kwistig met de metafoor van de blauwogige krijger strooide. Tegenwoordig staat het Volendams blond voor de vroeger was alles beter retoriek. Voor zeebonk blond, de palingblondine met limousine. Het is blitzkitsch, tulpentruttigheid, melkmeisje melancholie,
polder weemoed. De kuif die tegen de wind in 4 rechtop blijft. Met een oogverblindend kapsel, jullie zei.